Binnen deze opmerking is nou reden om een vlag uit te hangen voor de zelfstandigheid van Friesland? Nee, absoluut niet. Dit is een eerste stapje. En, want Plasterk had helemaal net zijn. Volledig net. En ik zolang het hij zo vasthoudt aan dat landsdeel tanken, zonder eigenlijk echt een goede inhoud erbij te hebben, hingen wij zeker de vlag nog net uit. Wat positief is dat hij de specifieke positie van Friesland erkent, onderkent en dus dat ik op inhoud kennelijk benaderd. Maar daarmee ben we er nog net. Nee. Maar een eerste stapje misschien of zo, nou iets wat wij willen, zelfstandig Friesland. Nou ja, en dat je het vooral ook op inhoud benadering. Want dat is wat mij eigenlijk in die hele move van de minister steurt. Hij begint met in het regeerakkoord 4 landsdelen. Nou ja, als je dan letters zegt in je visie, ik wil net blauwdruk denken, dan is dat toch wel heel erg een blauwdruk. En wij willen graag dat het op inhoud bestuurd wordt. Dan zou je direct van, we houden vast aan 4 Loonsdelen. Nou ja, ik kan me toch net voorstellen dat het jouw Loonsdelen en Friesland wordt dan toch? Nou ja, dat is zo'n hele bijzondere wijze. En dan nogmaals, dan benader je het toch vanuit die blauwdruk. En ik ga volle leveren, wij gaan volle leveren. Zet eerst op een riegen, wat is nou het probleem? Want het argument, dat wordt heel makkelijk op een bestuurlijke drukte. Dan denk ik, ja, nou, als je de bestuurlijke drukte van mij maar willen, rob dan voor de dictatuur maar uit bij derde hoor. Om even aan te gaan dat juist oerlees kenmerkend is voor uw democratie. En hoe wij werken. En natuurlijk mag de Lien en mij mee omgaan. Dat is ik zo. Maar ik denk net dat het oplossen met Bart's 4 landsdelen. Maar is het nou ook een soort reactie op correspondentie vanuit de provincie? Ik vermoed het al, ja. Want die brief, daar is ik al even contact toe geweest met Plasterk en UCDK. En die brief die is de stevig land. Nou ja, dat wie ik in dit zin de bedoeling om dit duidelijk in te wijzen. Dus ik vermoed wel dat dat er mij uit de steen had. En wat zo'n alternatief is, waar Friesland wel goed uitkomt? Echt helemaal zelfstandig blijven? Of... Nou ja, dat sowieso. We zijn natuurlijk een cultureel-maatschappelijke identiteit waar iedereen hem goed in herkent. Wij kennen als bestuur ons werk goed doen, dus in die zin is er geen reden. En ik zou graag gaan willen, want als er natuurlijk 4 grote landsdelen komen en wij als Friesland, ja, ik weet net hoe ideaal dat is, maar ja, zeg gewoon maar eerst, wat is nou werkelijk het probleem en zie je daar een oplossing bij? Want hij lost het probleem schetste net. Hij zei zelf in zijn visie van, je bent onverschillig als je zou benaderen vanuit welk probleem wordt er oplost, maar daar mag je wel mee beginnen om de goede oplossing te vinden. Er is nog geen probleem, dus wat voor oplossing? Nou, er ben in die zin in de Ronestad best wel problemen. Maar natuurlijk de verhouding tussen die grote steden en de provincie, dat snap ik. Maar ik wil er niks van dat hij dat oplost, maar er dan maar een hele grote provincie van te maken daar. Je zullen nog in kwarten naar Plasterk? Er komt eerst, heb ik begrepen, van hun een schriftelijke reactie op his brief. Er is even telefonisch contact geweest en er komt een schriftelijke reactie. Nou ja, en dan zullen we het verder wel. We gaan natuurlijk als provincies mijn waar in IPO-verband in contact met Plasterk. Wat voor verbond? IPO, Interprovinciale Oorlog, sorry, dat ben de provincies Mijnwaard. Hebben we het hier ook met Plasterk. Dus ja, daar ben alle mogelijke contact nodig.